gewoon. Kent hier van je bij de Remco Beets van de VVD? De blues met een goede rapport van jou! Ja, ik ken hem echt zo goed. Dat is toch een auto? Wat is dat hier? Goedemorgen, Hof. Hé, vast telefoon. Ja, niet zo'n mooie telefoon, hè? Hé, Stani? Zie ik even de jas helpen? Nou, zo wel wat wijs. Zo, wat galant. Sjerp. Zullen we nog wat drinken? Oh. Ah, Kortjebi. Stani. Eliotto Beets? Eli morta? Jebote. Ovak možemo u taj najvaljki sabrivani džebradžerna. Ja? Ja, ik hield je het graag hoe het parkeer wel niet gaan, maar als de Beets voor de VVD er net op praten. Is toch vreemd dat het een wedstrijd er is? Wat een verhaal, meneer Beets. Nou, hij weet een heel soort van wien. Het is echt een kenner. Soep de Savolle? Nou, hij spuit er net in. En hij broekt ik medicine, dus dat is een hele gevaarlijke combinatie. Ik vind wat een oplepmansje. Oplepmatje. Het is net goed dat we er nog zouden praten. Wie weet had er een soort ongemak gehad. Zou jij er zo over drinken? Ja. Nou, ik moet nog wat stickentron nemen. Ik heb morgen een collegevergadering. Maar hoor ik je graag. Goed. Doei. Heer. William. Alles onder controle? Ja. Waar die auto? Van Beets. De meesten hadden de nummerplaat met vervalt gezien. Waar is het licht? In de kofferbak. Compleet verkwallen. Het ziet er net echt smakelijk uit. Wat maakt je die meesten nu toch aan binden van? Dat kijk samen in hoe. En aanrekken. Hoi. Hoi. Hoi.
Hey, Bakker de Bak. Hast er wat nog doen, Joet? Maak je niet enkel ommerken over die kapvergunning van 30 BM. Ik jij dat als toevallig wist voor de charmers van het christelijk feestbeest. Wie dat is wel te beleven, juster, jong. Waar maakt het Joet de stad ziet op? Zo van de morgen het liek van Beets vond. In de Groene Ster, in de kofferbak van zijn auto. Helemaal uitbaand. En het liek. Ik verbrand? Haast net te herkennen. Nog wat feitje het maar nooit nemen verder. Ik wil door. Nee, dat ken ik. Doe bestreed voor het laatst. En je kan er heel wat achterwijk Dan komen. doe ik wat langer, alleen voor dit geval. Viel er niet voor. Feitje neemt de zaak over. Nou, als gaan wij gewoon te jaren naar de persconferentie, dan zullen we daarna wel weg. Goedemiddag, dames en heren. Vanmorgen is in de Groene Ster het lichaam gevonden van VVD-raadslid Remco Beets. Er is een groot onderzoeksteam gevormd onder leiding van de regisseurs Hof en Boonstra. Zij zullen toelichting geven en er is gelegenheid tot het stellen van vragen. Ik geef nu graag het woord aan regisseur Hof. Dankjewel. Het exacte tijdstip van versterren is nog net vastgesteld, maar we hebben goede reden om aan te nemen dat er al een aantal dagen lin onder het leven gebracht is. Mogelijk al op de eerste dag van zijn verdwijning. Ben je ervoor slaan wist van dat het om Remco Beets gaat? Ja, het slachtoffer is geïdentificeerd. Had het in dat de auto 4 dagen in een Groene Ster steen had zonder dat hij hem schoon had? De man van Beets had bevestigd dat de auto juist er nog van de doorstier. Van de morgen is er uitbaand voor. Maar je hoorde worden, die auto had daar net langer dan een dijstier. Hoe je er om het leven bracht? Dat was bij de onderzoeking. Hij hem enig idee werd Beets om het leven gebracht is? Het huis wie na zijn verdwijning heel netjes oprommen. Vannacht is er inbrutsen. Vaak zit er al jeder vermoorden en binnen die dus vannacht weer omkomen om wat dingen te zieken of als ze bezocht om de sporen te verwijderen. Zo? Dat is dus net heel nog slagen. Er binnen sporen van, die door DNA onderzocht. Laatste vraag. Hoe groot schat je hem te komen zien dat er politieke motieven in het spel binnen? Nou, ik heb op dit stuit helemaal neer toe zitten. Dames en heren, hiermee wil ik de persconferentie afsluiten en u danken voor uw komst. De oude kaaien ben er dus voor. Dit hier op de tafellijn. En die konden ze samen meenemen. Blijkbaar zochten ze wat oors. Er hoorde ik nou wat voor. De Cornelie had zeker in je leven. Uw zoon en gild, of worden weer een volle zaken in het huis. Had Remco centen hier, dan kocht er meestal iets wat moois van. En de televisie? De televisie had ik stillen. Hoe vier is het? Hij is net klaar, maar ik stel voor dat we bij Chuster weer omkomen om te zieken naar de bloedspoor. Maar nu is zo. Mocht u nou in zin komen, dan zoek ik graag jaren worden. Ja, ik hier nog een winstje van die te hoorde dat ik dacht... Kom maar in. Ja. Was om het bed. Ja, sure. Moest u iets van hem krijgen? Ik heb ook een trapje. Leuk. Ik die jas even oppakken? Ja. Goh, mooi nog zo'n oude platenspeler. Dit is van een grote dag, toch? Ja. Leuk. En waar sliept dan? Nee, zo maar in. Oké. En wat is dit? Dit is de badkamer. Oh, leuk.
Zo. Hier sliep ik. Oh, gezellig. Hey. Ze nog wel zin in een lesje wien? Ja. Nee, dit mij maar even. Ik moet toch even naar het huis. Was dit een badjas? Ja, pak die maar. Oh ja. Ja. Er staat een fles wien op de oorjocht. En er staat een glaas in het kostje. Bliksem, auw. Associeer niet? Als je de glazen ben nog heel en de fles ik. Ik ben strofvloer, dat verrekte krat. Zo. Nou, zie we maar. Ja, dat vind ik net. Oké, nee, dat showen we nog wel. Jo. Vrouw beter bellen. Dat is een Pegelo huishouden of vermist. Hoe hè? Via de huishouden? Via de net? Is dat alles? Via de net foto? Nee, via de neer. Annie Schoenmaker, goedemorgen. Fijkje. Ach. Fijkje is ziek. Oh. Ik doe even verder met die zaak van Beets. Zodra het Fijkje weer beter is, dan neemt zij het weer van die jongen. Ik is toch mooi mijn pensioen. Oké, dat vind ik wel interessant. Ja. Ga na je week het ook in plan. Nou, ik denk dat ze er aan het eind van de week wel weer is. Maar, hoe gaat het met die? Kijk! Ik mis het niet correct. Ik moet je nou eens vreken. Nou, wat graag, ik ben nogal hastig. Nou, Ik ben al te let voor mijn volgende afspraak. Er kwam een verhaal over Remco Beets, zei ze. En dan kom je dat voor een skillen doen, maar nou lijkt het even ons. Want we het net eerst even een ruzie-relatie ja. Isolatie. Nou, zullen we er een keer op staan? Ergens niet of zo? Want u, zo'n horen? Compleet. Jawel, exclusief dragen op niveau. Ja, goed. Beets. Die verhaal. Nou, hij kon nogal heel agressief worden. Hè? Als hij dronken had, dan hield hij hem zelfs gewoon uit altijd in de hand. Zo dat een meisje braakactie of zo? Braak? Nou, dat is wat ik dat nou weet. Een montejoen zo'n horen? Is goed. Okay. Misschien moesten ze met Astrid Brander van D66 praten. Die hier wel een soort maimon. Astrid Brander? Ja. Oké. Officiertje? Ja, nou even mijn Betty. Er mist hier ik een sareerd kratje. Werd er altijd zijn flessen in bewaard. Ja, maar vaak zit er dat wel in de auto. Dan is dat nou ook verbaand. En wat staat er op de kratje? Ja, wat mijn witte letters. Ja, wat er krijgt stier, dat weet ik niet, maar wat van een supermerk of zo.
Leerkrachtje dus. Dankjewel, te je dank. We houden contact met elkaar. Hè. Dag mevrouw Beets. Beets is in zijn eigen hoofd vermoorden. Dat bloed op het kleed is van hem. En Sexy had uitgewiest dat hem de nekken brutsen weer. Dus hij wie al daar, doet ze hem in de kofferbak stoppen. En Remco weer de laatste tijd wel wat strest. Dan kan die stress wij. Van zijn bedrijf. Adviesbureau, dat rond voor geen meter. Nee. Ja, kom eens. Kom eens. En hier rommelen even meer, ik word in de handel. Wat voor handel? Drank. Doe nou soep. Drank. Ja, je moet er net op praten, maar even meer weer drank. Doe soep even. Hij zou kennen dat dat een fataal is. Hoe moet ik dat nou weten? Hij nooit het jet, een adres of een naam of zo. Hoeveel is die echt belutsen bij wat Remco Beets op kamer is? Ja, zeker ja. Ja, ik word werk voor de politie net te doen. Maar ik help me kennen om de rieders te vinden, dan zie ik dat net letten. De paljas. De paljas wat? Dat is nevens mij dat café waar er gewoon leveren. Ik zeg van een week zeg ik hem eens aan stekkaken, maar van die dozen erop zeg ik hem dan naar binnen erin. Hoe doe ik wat drinken? Nee, dank je. Nee. Ik denk dat ik haast even bij de paljas delven. U was het net van mij, hè? Journalist houdt zijn bronnen net prijs. Waarom heeft ze net verteld dat ik hier mocht verstippen hier? Doe is net zo bol interesseren. Dat is toch heel specifiek, misschien rijden we daar wel je tips op. Zoek net aan. Wat dan? Dat is typisch dierderinformatie. Hoi. Hoi. De baas recht? Nee, die wagenmeer is altijd vrij. Kijk toch Remco Beets? Waar? Remco Beets. Dat wordt verjaard. Dan kom je zelf alle mensen die ik net benamelijk ken. Waar levert je de drank? Geen idee. Waarom moet je dat willen? Dat is jouw Remco Beets, dat is het rietsleden wat vonden is in de kofferbak van zijn auto. Vanmorgen. Maar die auto die in de fik steekt. Hij wordt verjaard, ja. En hoe zeg ik Remco Beets je lijst naar binnen gaan met een stekkar vol drank? Daar weet ik niks van. De baas deed het morgen wel bij. Ja, bedankt. Hey. Jullie zijn nu al dagen bezig. En wat weten we? Niets. Een kratje, een paar schoonmaakhandschoenen. Geen enkel spoor. En wat doen jullie? Ruzie maken in plaats van samenwerken. Ik wil resultaten. Oneenigheid doe je maar in je eigen tijd. Als ik nog één keer merk dat hier niet wordt samengewerkt, kunnen jullie parkeerbonnen gaan uitschrijven. Is dat duidelijk? Ja, bakje. Is er nog wat te melden? Ja, die had dan al wat sporen van. Wat voor sporen? Nou, als je een boel mogen wat skin maken, maar er moet altijd boven achter. Er binnen vingerafdrukken van en ik word bloedsporen. Zijn die afdrukken die identificeerd? Nee, nog net. Maar er zit bijvoorbeeld een skirrus bij.
Oh. Nou, dank je en... Morgen heb ik fractie en vreed is bij de grens. Dus een relatie kerst er die is bij haar. Ja. Du bist een intelligente vrouw. Je mag me thuis uitlezen waarom loopt net van Sinterklaas en wel omgaan. Want daar loopt nog in Sinterklaas. Nee, ik ben bang dat ik zonder enig religieus besef grootbraak ben. Als dat dan nooit mist. Had ik zo goed moslims en christenen elkaar veel uitmaatje. En dan gleden dus hij en Memmi dan het les me vallen. Ik ben heel blij dat u zei en mem dat wel dienen. Ja, het is het grootste geschenk dat ze me doen. Oké, de verhaal en de wie ziet, ja. Maar ik had toch gauw geaccepteerd dat u mem de moezen en de kikkers in de school stapt. En daar is toen die vertrouwen in die mem ik mag verlengen. Ja, nee, ja, wat maakt er van zin? Tja, waarom zoek ik het mooie en de rijkdom van het leven op Jan? Ja, ik bedoel, we zijn beiden een mama en wit but kwijtrekken, maar dat is het dan niet. Dat is alles. Jongen, dit is het Frieske Nijs in Joerts. De politie heeft nog altijd geen idee waar het verantwoordelijk is voor de moord op Remco Beets. Het lichaam van de reerslid waar vriend Wiki in de kofferbak van zijn uitbrandende auto vond. Een raafmoord is net waarschijnlijk, nevens de politie, dat het niks uit de wenning mist. Het enige dat schijnt te ontbreken is een reet watskipperkratje, maar in witte letters. Maar wat er kijk op stiert is net bekend. Waar tips zet, kan contact opnemen, maar de politie. Mooi. Kutsysteem. Vaarteloos elke dag werken. Redactie Scherbak. Redactie Scherbak. Dat is Christopher Remco Beets. De man die vermoord is. Met waar praat ik? Ik wil met je praten. Maar niet over de telefoon. Maar wat wil je weten dan? Ik weet meer over de dood van Remco Beets. Wat weet je over Remco Beets? Vanavond, 20:30, op een noordelijke begraafplaats, oké? Dus precies op tijd wezen, dan zie je me vanzelf. Kan je misschien even... Monsieur, hier bewaar ik altijd mijn moffen. Onamen. Ja, dat weer een heel speciaal, hè? Ik ga ze van Remco krijgen op je. Aha. Wie neemt met mij voor onderzoek? Ja, maar? Vaak vinden we toch nog wat. Bedankt. Ja, goeie. Dan moest je me helpen. Help? Beets is toch een van jouw leveranciers? Hoezo? Dat is het van de belasting. Ben ik een keer maar de fiets, begint het zat te regenen. Als er misschien een paraplu voor mij. Mooie luxe moffen. Ja. Daarom altijd op Tjerkhal. Professionele belangstelling.
Zo, daar wist hij ook weer. Nice vest. Ja, dat is handmade.